Welkom terug in Den Haag. Ik sta op een plek waar ik een leuke herinnering aan heb. En hier ga ik een aantal kantoorpanden fotograferen. Op de achtergrond, het bruine gebouw, is Siemens kantoor in Den Haag. En tegenover staat het World Trade Center, die Heek. Daar gaan we ook een foto van maken. We gaan gebruik maken van de spoorlijn die erboven loopt, waar de Randstadrail overheen loopt. Ik heb meerdere posities geprobeerd. En uiteindelijk ben ik eruit dat dit toch wel de beste optie is. Ik ga namelijk op deze manier fotograferen, omdat ik het mooi vind dat het witte pand daarachter staat. Nu zie je nog een witte vlek linksbovenin, dat is van de lucht. En dan zie je ook nog een kleine hoek in het gebouw zitten van Siemens. Maar wanneer ik de foto ga maken, maak ik hem iets donkerder. Zodat je ook die lucht mooi terugziet in de foto. En heel misschien gebruik ik daarvoor fotostacking, zodat ik straks tot de juiste belichting kom. Zoals je ziet is het zonlicht lekker doorgebroken. Dat betekent dat we gebruik kunnen maken van het lichtschaduweffect. En als we nou kijken naar dit gedeelte van het gebouw, dan zie je dat het veel donkerder is. Komt omdat ze een donkere steen hebben gebruikt. Zou misschien te maken kunnen hebben voor het milieu of dat het energie-neutraler is. Maar eigenlijk maakt het natuurlijk helemaal niet uit waarom ze het hebben gedaan. Het is in elk geval een leuk gezicht wanneer je ervoor staat. We staan nu aan de bovenkant van de A4 en van de A4 heb je een mooi overzicht over de wegwerkzaamheden die er bezig zijn aan de Utrechtse baan. Dat wil ik fotograferen, want ik vind de bouw altijd heel interessant. En zeker omdat je vaak van die rauwe materialen tegenkomt. En in de achtergrond zie je een hele hoge toren staan straks in de foto van een pand wat wordt gebouwd. Het werd tijd om te kiezen voor een wat hoger perspectief. Want het lage perspectief was ik een beetje zat. Omdat je vanaf bovenaf gewoon veel mooier overzicht hebt over de omgeving. En daarom ben ik naar Halte ter Nood gelopen om hier bovenop een aantal overzichtsfoto's te maken van de Randstadrail en de gebouwen eromheen. En hierachter zien jullie de tram ingaan. En dat is die rail waar ik het zo net over had. Het is tijd om de laatste stap van deze video te zetten. En jullie te bedanken voor het kijken naar deze video.